Een zwarte bladzijde in Arnhems verleden. Van de 2000 Joodse inwoners die onze stad bij het begin van de Tweede Wereldoorlog in 1940 telde, kwamen er ruim 1300 niet terug. Onder hen Rosalie Levi Nathan, geboren in Elten op 17 september 1883. Mei 1940 woont Rosalie met haar man en dochter aan de Nieuwstad 20 in Arnhem. Niemand van het gezin Levi heeft de oorlog overleefd. Rosalie Levi Nathan overlijdt op 14 januari 1943 in Auschwitz. Zij bereikte de leeftijd van 59 jaar.